Ja, zie dat zie ik wel. Zie je me ook? Super. Ik vraag je een wat dingetjes. Hoe wat we hier gaan doen. En, Ja? en dan geef ik gewoon alles weer in balans. Ja, wat we van jou ook dienen. Ja? Ja. Anne Haarboek. Hoe veroordeelt is die? Nou, haar, dat gaat voort. Dus ik ga altijd per letter voort. Ja. Dus haar gaat voort. En dan wordt het, nou, hoofdletter A. En dan Anna. En Ja. dan Anna S. En dan boek. Goed zo. Ik merkte wel heel veel dat er heel veel ben die begrijpen sommige dingen net. En ouders die ben zelf voor aan het werk. Of ouders begrijpen zelf dus les of ik net. Dus toen dacht ik, hoe kan ik het nou makkelijker maken? Ik zit echt thuis. En ik hoef net voor jou nog zo met stage bezig te wijzen. En mijn eigen opleiding is bijna rond. Dus ik dacht, nou, ik kan ook wel een actie bedenken. Dus ik ga een actie op Facebook zetten van dat ouders me berichten kunnen. En dat ze hun band aanmelden kunnen bij mij en dat ik dan een planning maakje en dat ik de band dan inschrijf bij mij en dat ik dan een tijd van hun vrij maakje in oorke, 12 uurtjes, zolang dat de band me nodig gaat eigenlijk. Dat vind ik het belangrijkste. Nou ja, de kommaatbroeken en hoofdletter met ik heel goed op denken. Ja. En spatie. Goed zo, en had je altijd die spatie nodig? Nee, net altijd. Waarom niet? Wist dat nog? Omdat, even zien, omdat bijvoorbeeld VMBO en dan komma en dan als die S er net is, dan is het gewoon ongekoor. Goed zo. Ja, we hadden stage, ja, we hier een app en daar komen de band ook op, dat heet Padlet. En daar kunnen band hebben een aparte app en dan kunnen band hun vragen stellen, maar dan kunnen ze ook hun werk inleveren. Zodat we checken van wat ze maken, hun verslaring, maar ik werkstuk, alles kunnen ze daarin leveren, dat is maar digitaal meidje. Dus en dan, ja, wie hun feedback en ik heb ook met hun een bellen van, heb je nog vragen of zo. Dus eigenlijk zouden we het al heel goed regelen. Dus we hebben meer als eigenlijk hebben bedacht van wie vindt het belangrijk dat we wel contact houden met de band. En niet alleen nog via even een mailtje, maar eigenlijk echt dat we ze even sharen. Als we zitten met 27 band en al die 27 band zitten er echt op en die maakt echt hun werk. Net alleen nog de basisschool bij had lastig, maar voor Tobias en zijn klasgenoten is het nou echt heel moeilijk. Hij zit nu in zijn examen hier, maar had nog net alle examens maken. Ja, we merken het nog wel veel, want we maken dus nog net naar je school toe. Dus we krijgen nog heel veel online trainingen en zo, online lessen. Via Teams, dus een app die we hier hebben als we squallen. Dus daar moeten we onze lessen mee volgen. Maar ik haal zo rond bijna, dus ik hoef die lessen niet meer te volgen. Dus ik bedenk mijn eigen dingetjes of zo wat, mijn eigen opdrachten en initiatieven eigenlijk. Ik ga een per één examen heb ik nog heel goed verleren en de andere die ga ik wel goed in de hol zitten, dus het komt al wel goed. Ik maak het weer net zo snel zwaar. Oké, dan zoek die mooi, ja? Ja. Hey, doei doei.